Woensdagavond speelde een team van Formule 1-coureurs tegen een All-Star elftal uit de regio. Grote publiekstrekker bij de coureurs was uiteraard Michael Schumacher, maar ook Giancarlo Fisichella en Robert Doornbos. Dat zijn geen onbekende namen. En bij de All-Stars zien we alleen maar bekende gezichten. De aftrap werd verricht door André Rieu, Gert Leers en voormalig tenniskampioene Justine Henin. Althans, dat was de bedoeling. Mooie techniek van Justine Henin. En dan de wedstrijd. Erik van der Leur ziet Meijer vrij staan. Meijer met een slim duwtje en de lop. Prachtig. All-Stars op 1-0. Maar kort daarna staat het alweer gelijk. Atteveld in de luren gelegd en Jean-Marie Pfaff geklopt. Dat kunnen maar weinigen zeggen. De All-Stars dan weer met Meijer. Combinatie met Guus Meeuwis en Umberto Tan. Tan buitenkantje rechts. En dan is het Xavier Maassen die de bal binnen kan werken. Maar de credits gaan toch naar Tan, want die voorzet was perfect op maat. En dan houdt de cameraman Umberto in de gaten, maar is Van der Leur door de defensie gebroken. Omzeilt doelman Wagner en tikt simpel binnen. Van der Leur zet de All-Stars op 3-1. Maar dan Schumacher. Niet voor niets de aanvoerder van zijn team. Hij maakt het weer spannend. 3-2. Maar de All-Stars hebben een goudhaantje. Günther Thibaut. Voor hem is dit een koud kunstje. De wedstrijd lijkt gelopen, maar dan laat Atteveld zich passeren. Maar dan! Penalty. Het is voor het goede doel, maar de eerzucht van Atteveld is groter. En daar is het gebaartje. Maar de bal gaat op de stip. MVV-doelman Job Bulters is inmiddels in de ploeg, maar ook hij kan deze bal niet stoppen. Aan de andere kant gaat Umberto de diepte in, dreigt, gaat buitenom, moeilijk te zien, maar er komt een voorzet. En dan is daar natuurlijk Erik Meijer die het 5e doelpunt van de All-Stars op het bord zet. Prachtig ingekopt na alweer een uitstekende voorzet van Umberto Tan. Dan Erwin Brepoels, 1 man voorbij. Dan Fisichella en de sliding met 2 benen op Michael Schumacher. En het publiek vindt het geweldig. De manager van de Formule 1 coureurs trouwens wat minder. Erwin moet dan weer ingrijpen. Maar de bal raakt niet uit de 16 en dan scoort iemand van de coureurs alsnog de gelijkmaker. Geen winnaar dus, want dat is het publiek. Voor de spelers was het vooral genieten van de sfeer en de champagne achteraf. En voor sommigen was dit de kans om een keer tegen een jeugdidool te spelen. Ook bijvoorbeeld een Wim Jonk. Ja, toch voor mij was dat vroeger een droomvoetballer. Daar had ik het affiche van ophangen. En ja, hij heeft me 2 keer de bal afgenomen omdat ik schrok. Het is hem. Normaal gesproken kijk ik alleen maar naar voetbal en nu moet ik het zelf weer doen. En dan voel je toch wel een paar spieren waarvan ik vergeten was dat ze er waren. Eerlijk gezegd. Hoe ging het? Naar omstandigheden goed. Hoe gaat het nou? Nog steeds naar omstandigheden goed. Morgen vroeg volgende vraag. Ik heb de trui gekregen van Schumacher. Echt waar? Ja, de 3e trui die ik heb. Ik speel al 3 jaar met een ander en elk jaar wissel de trui uit. Had u nou alle ballen gepakt die te pakken waren? Maar ik moet zeggen, al die doelpunten die ik binnengekregen heb in heel mijn carrière en ook vandaag, die zijn onhoudbaar geweest. Job Bulters in de voetsporen treden van Jean-Marie Pfaff. Het gaat goed? Ja, nee, het was een hele leuke ervaring. Super. Ja, en het spelen zelf? Ja, het was leuk. Je moet natuurlijk niet vanuit gaan dat het allemaal top is. Xavier, speelde zo net in het verkeerde team? Nou nee, de oranje shirt is toch der Nederlanders, dus wat dat betreft waren we gelukkig met het All-Star team.
Maar bij de oude coureurs zijn ze ook niet meer stond, toch? Nee, absoluut niet, absoluut niet. Dus het had voor beide gekund. Ik wist van tevoren niet bij welk team voor zouden zitten, maar ja, het oranje shirt waren dicht toch goede dingen. En wat me verbaasd is dat zo aan de voetballen hebben gescoord, hè? Ja, dat was de doelstelling van de avond. De goal maken in de Geusteld in een vol stadion, dus ja, helemaal geweldig, was echt super. En die coureurs die kunnen ook niet voetballen, hè? Ja, maar dat weet ik al langer dan vandaag hoor. Verleden jaar heb ik er 6 binnengekregen. En daarmee ben ik wat vroeger binnengegaan vandaag. Ja, dat dacht ik al. Heb je überhaupt wat met voetbal? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Dan kunnen ze mij om 4 uur 's nachts voor wakker maken. Dus dat, nee, ik vind het hartstikke leuk. Oké, dus niet alleen autosport? Nee, zeker niet. Ik voetbal al van zo lang als ik me kan herinneren. En ik denk vanaf dat zaalvoetbal in Nederland kwam, ik denk dat ik al 35 jaar zaalvoetbal. Die coureurs kunnen voetballen zijn en hebben ook conditie. En als 36-jarige rokende zanger moet je dan best wel aardig in de beugels om bij te houden, zeg maar. Ja, we hebben allemaal wel een beetje die oogcoördinatie, dat gevoel, zeg maar. Je moet, ik weet niet of er gelijkenissen zijn, maar ons reactievermogen is natuurlijk heel snel in de auto. Maar je moet ook wel een beetje balgevoel hebben. En onze vrije tijd tijdens testen, als de auto kapot is of zo en je staat te wachten, dan meestal zie je wel wat jongens ballen in de paddock. Ja, normaal zijn de concurrenten en nou binnen teamgenoten. Ja, nou, het zijn eigenlijk altijd concurrenten. Dus daarom in die paddock hangt gewoon een hele vijandige sfeer. En hier moet je samen winnen. Dus, maar het is allemaal heel competitief natuurlijk. Hey, wie was het beste in jouw team? Nou, ik vond Erik van der Leur goed, Raymond Attenveld vond ik goed, ook Erik Meijer. Ik vind dat een erg sympathieke kerel. Ja, dat zijn natuurlijk wel de oud-profs. Maar ik moet ook zeggen dat Guus Meeuwis ook nog aardig een balletje meetrapte. En dat is natuurlijk geen prof. Nou ja, zo hadden we bij elkaar toch best een aardig team. Ik vond Erwin erg goed. Echt. Je zou het niet zeggen, maar... Nee, ja, maar er zat veel overtuiging en techniek in. Het verbaasde echt het meeste van allemaal. Er ging gewoon echt super goed, mooie passes, goede passes en hadden nog voorzien door toch boven verwachting goede conditie. Nee, dat is een grapje. Nee, serieus, ik vroeg naar een paar man en die zei echt Erwin. Oh, nou, dankjewel. Ik heb mijn best gedaan, maar neem me hier staat. Ja, de snelheid is er misschien in, maar technisch kunnen ze nog redelijk voetballen, hè? Ja, er zitten echt veel kilo's aan. Hè. Ik zei het niet. Maar ik wel, en ik voel ze ook. Nee, ja. Ach, ja, ik heb ook vroeger altijd wel gevoetbald, maar conditioneel is het niet meer zo lekker. Maar welke, ja, als ik hem goed raak, raak ik hem in het schoon. Ja, en ik vond natuurlijk de site die daar zat, die wat helemaal gek wordt, dat was natuurlijk hartstikke leuk. Ja, ik vond het al bij al een goed evenement, gezellig evenement. Ik vond er ook een eer om met te maken doen. Maar ik ga nog genoeg verlaten, want ik heb doors. Mag dat? Voor mij morgen, ik weet het in orde. Ik heb doors. Rob, heb je ook doors? Ja. Kom, Lof, we zijn nog aan het drinken, man. We maken hartstikke anders. Oh ja.